moet nog even plassen. Oké, dan moet Jo het nu 11 minuten ophouden. Ik heb nu net mijn horloge op 10 minuten gezet. Een aflevering van Onderweg duurt 11 minuten. Dat betekent dat als mijn horloge begint te trillen, heb ik nog 1 minuut om af te ronden. Dus nou ja, wij zien altijd als we rondrijden zien we een trigger. Dat kan immers met een frieteut zien, of een mevrouw met 2 flesjes, of immers met een fotoapparaat. Knappe vrouwen natuurlijk. Maar ja, die moesten maar net tegenkomen. Mensen die gaat zitten te eten. Kijk, de meneer die zwaait nog niks zo van kom vooral niet naar mij toe. Nou ja, dan is het. Ja, nou komt hij juist weer. Ja, juist. Goedemiddag. Waar ben je de eerste binnen? Ja. Ja. Had je even een hongerklop of een suikerdip? Of, Ja, suikerdip door 2 flessen bier, dan kiest de honger. 2 flessen bier? Ja. Dat klinkt alsof je van Kierkroos ziet. Ik kom van Kerkrol. Oké, en daar woont je ook? Nee, ik woon in Gennep. Waar is het misgegaan? Wie de pap, hoe is het cool jong? Wie ziet zo jong? De koort een cursus volgen, werkmeester sociale werkplaats en zodoende is hij in Gennep terechtgekomen uit de Augustine Stichting. Kijk, daar had je 2 rechterhanden en die kosten ze in Gennep toen goed gebroken. Ja. Oké. Als oud-mijnwerker. Ja, en Ja. ziet je inmiddels geïntegreerd in Gennep? Sowieso zeer goed geïntegreerd, want ik praat net zo goed Gennep als Kerkrot. Wat zeggen ze wat in het Gennep staan? Ja, hoor je wat? Nee, dat is Horst. Ja, dat is Horster. Dat is Horster. Die vrouw die komt uit Horst en daar praat ik ook een beetje Horster. Ah, oké. Oké. Ja. Je ziet van Horst. Ik ben van Horst. Van de Ja, ik ben Meerterik. van Horst. Of in de Meerterik. Ja. Ja. Kende dat? Ja, zeker. Daar hebben we Dukzaat opnames gemaakt. Oké. Maar wie ziet je dan de van Kiergro uit Gennep tegen? Ja, bij Maria Roepaan, hè, vroeger, toen ik daar werkte bij de mensen met een verstandelijke beperking in Gennep. Ja. En toen ben ik hem in de café tegengekomen. Oh, ik wou net zeggen, hij was geen cliënt hoor. Nee! Nee, gelukkig niet. Dat zou er wel eens zeggen. Ja. Nee, alle gekheid om een stokje. Zeg één keer, want je ziet van Kiergro, zeg één keer mijn favoriete, ik vind dat een geweldige uitdrukking, zeg één keer voetwerpen. Voetwerpen? Ja. Nee, mijn favoriete uitdrukking in Kerkrol is kandelmem. Wat is kandelmem? Ja. Dat kan ze net uitleggen. Nee? Dat kan ze net uitleggen in het Hollands. Wij zien een brave omroep, hè? Kent Ja. ze dat op Alien zeggen? Ja, zeker Ja? weten. Oké. Ja. Maar de kent ze niet? Sloeverpuutje, kan ook. Nou, sloeverpuutje. Oké, stuur een mailtje naar bas.vanderzwaan@lien.nl als je weet wat dit betekende. Ja. Amuseer je, hè? Ja, het zal wel lukken. dankjewel. Lukt dat heb je rekening gehouden met de garderobe van morgen? Ja. Ja, ook dat nog. Ja, Op fantastisch. elkaar afgestemd, hè? Ja, fantastisch. Sowieso. Ik zie even kijken wie lang hebben we nog. Ja, normaal doe ik dat niet, maar voor deze gelegenheid kan ik dus zien dat we nu... Oh, wacht. Sorry jong. Kijk. Ja. We hebben nog 6,5 minuut. Ja, ik zie een van mijn... ja. Ik weet dat ze Loke met de achternaam Ja. heeft. Wat? Robert. Robert. Ja. Moet ik erop zeggen of is het Robert? Kan allebei. Wij hebben een tijdje geleden in Linwoord het volgens mij, of niet? Ja. Daar stond zich het verkeer te regelen. Ja. En sinds we elkaar gesproken hebben, best een trouwe fan van Onderweg Ja. weer. Hè? Want Dat was ik anders. ja, maar ja, op Facebook, ja, maar ik weet nog weer zijn best. Hè? Ja, dat klopt. En, als ik ergens respect voor heb, en ik zou dat ook heel graag tegen iedereen willen zeggen, dat zijn de verkeersregelaars. Die mensen die moeten het verkeer regelen. En als ze dan even moest wachten, dan krijgen ze de neiging om misschien extra een beetje gas te geven of zo. Maar ik heb heel veel respect voor die mannen. Wie Robert, die dat niet alleen het verkeer in goede banen leiden, maar dat in weer en wind doen. Hè. Dus op de dag dat we binnen gaan zitten, dan staat hij er met extra dikke zoollessen dan, hè, in de schoen. Ja. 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 Stond die bikkels die stonden door af te zien. Ja. Dus alle respect. Dus ja, leuk man. Dat is, alles goed? Ja, zeker. Ja? Ja. Heb je opslag gekregen trouwens van die baas? Nou, nee, niet naar aanleiding van het programma, maar wel, ik heb wel nog ondertussen
wel opslag gekregen, ja. Maar iedereen heeft dat. Nou, dan wil dat toch eens tijd dat ik met een baas. Want ik heb zo'n promotie gemaakt voor de toko. Dus leuk dat ze er best man. Ja, dankjewel. Door, tjui. Ah jong, kom er eens bij. Die is met pap meegekomen hè. Ja, tjui is de zoon van André Simons. André is van de Hufkar. Hè? En we hebben oma ook zelfs in... waar is oma? Oma is die nog heen? Weet ik zo niet. Want, die kent het verhaal natuurlijk ook. Hè. Oma had een goede vriend. Hè, dat is een leuk stelletje samen leren kennen door... Onderweg. Kijk, weet je nog precies wie dat gegaan is? Wie het toen opgebeld? Ja, ik weet het nog, want ik heb ze straks even gesproken. Oma, de oma van Tjeu, Oetwel, heeft uiteindelijk via het programma ze kennis gemaakt met Wiel. En Wiel, Kumboet, Tiender hè? Ja, Tienrooi, Tienderen. En die zien ook samen heen. Dus er ontstonden door het programma hele mooie dingen. Wacht even. Ik kan nog wat laten zien, want nu we toch bezig zijn, doe ik even heel snel. Heb ik nog tijd? Ja, ik heb nog tijd. Want dan moet ik hem even heel snel op gaan zoeken. Want ik heb het net over relaties die ontstaan zien door onderweg. Ik had ooit in Maastricht, Ellen, voor de camera. En toen dacht ik bij mezelf van, dat is een leuke vrouw. En nee, niet voor dich. Die is nog niet, nee, die is nog bezat, dus dan moest ik een ander gaan zoeken. Nee, Ellen heb ik gekoppeld aan een kameraad van mij. Die tegen mij gezegd, Bas, ik kom nog al op plekken. Als ze een keer een leuke vrouw voor mij zoekt, ja serieus, dan geeft ze mij een seintje. Als die vrouw dit goed vindt natuurlijk. En dan stap ik er wel op af. Nou, ik zal eerst deze foto laten zien. Kijk, dit zien Roel en Ellen. Op dit moment zien ze op Bali. Ja. Kosten van een lijn? Nee, wie noemt ze dat ook alweer zo mooi? Mede mogelijk gemaakt door, noemt ze dat dan. Dus dit is een tripje naar Bali, volledig onverzorgd namens L1. Even kijken. Dus dat is de foto van wie ze nu zien. En dit was de eerste foto van haar tweeën. En dat was volgens mij een week of zo nadat we de opname hebben gemaakt. In Maastricht ging zij op bezoek bij Roel in Bezel. En nou ja, dat is nu 2,5 jaar geleden. Of bijna 3 jaar geleden. Super gelukkig. Dus dat soort dingen gebeuren ook door onderweg. Ja. Oeh, sorry. Help me even. Kerkhof in Weert. Ja, maar die naam. Henk Ketelaars. Henk Ketelaars. We kwamen elkaar tegen op het kerkhof. Ja. We dachten van, laten we eens het kerkhof oplopen en kijken wat we er tegenkomen. En daar kwamen we dicht tegen. Ja, en dit was bij het graaf van die pappenman. Opa en oma. Opa en oma. Ja, dat is al lang geleden hè. Hoe lang is het geleden? 10 juni 2015. 2015. 8 jaar geleden. Ja. God, ja man. Weer oud hè. Ja. Ja, nou, ik probeer dat zo lang mogelijk goed te stellen. Ik ben er altijd vrijwilliger door. Kijk. Toen het 's middags open is en het 's avonds sluit. Ja. Dus. En de hels het graaf van opa en oma nog altijd bij? Nog altijd bij. Ja? Ja. En in de tussen net nog de opnames ben ik begonnen bij Antje van de statie in een hotel. En nu ben ik in de boetedienst van de Wessel. Doe blieft wel bezig. Dus geen stilzitter, hè Henk? Dat zou ik doen nog. Ja. Dus ook weer immers uit onderweg die de moeite heeft genomen om hier naartoe te komen. Want volgens mij ben je met openbaar vervoer gekomen. Ja. Met de trein en met de bus. Oké. En dat is gelukt? Prima regeling. Ik heb nergens over te wachten. Ja. Er een muntje overstappen naar Venlo en de bus gepakt en toen heen gekomen. Nou, chic dat ze er best. Stonden hier trouwens nog meer mensen op dit moment die ooit in het programma hebben gezeten? Ja. Hallo. Met de fiets toch? Ja. En dan mag ik niks zeggen. In Hegelsum. Ja, klopt. Ja. Hegelsum, dik best uit Horst.
En dit was een week november, want dan ging ze shoppen, geloof ik, of Maar niet? tegen geheugen. Nou ja, zo lang is dat nog niet geleden. Nee, En ik draag een bandje van de Alzheimer Stichting, dus misschien twee zelfs, dus misschien scheelt dat het. wel goed. Dat is Goed, ook dat kleurt goed. trouwens, leuk bij die. Ja, ik zie het. Hoe is het ermee? Goed, goed. Wat heeft ze nog allemaal meegemaakt sinds de uitzending? Sinds Behalve dat ze wereldberoemd is in Horst. Nou ja, geen schokkende dingen. Nee, Geen schokkende nee, dingen. gewoon lekker zoeren. Betekent dat dat Allebei met pensioen, heerlijk. Lekker. Oh, nou allebei? Ja, Want toen nog niet. Nee, Nee, toen nog nee, niet. Toen nee, was, nee. toen was Nee. het alleen. Oké. Ja. En hoe is de goede man? Dat staat hij. Al die. Dat is een Blierikse, de mijn hoofd. Hey, Blierikse. Ja. Wist ik even blij dat ze nieuwe fan komt? Ja, ik ben blij om jou. Ja. Ja, ik ben blij om jou. Dat zit in de van hier ook even blij. Ja, Dus ik neem ja, aan zo dat is het het. omgekeerd. Maar hier ook. Oké. Nou, wacht, dan heb ik nog. We hebben nog 3 seconden zo ongeveer. Dit is Rob Rambachs van de Kasteeltuinen. De heeft nog ongeveer 15 seconden een paar legendarische woorden uit te spreken over de Ongeweekdagen. Nou ja, ik ben ontzettend weer geïnteresseerd.